Ich hab geträumt vannacht, ich war een prinses. Goeiemorgen, wakker worden. Och jongens, ik heb gedroomd vannacht van dat LVK-finale in Heerlen. Dat kind gaat ook niet, want de lui moeten nog eerst op het nummer stemmen. Het 11e gebod, nummer 34. Oh, en ook nog op 2 andere goeie nummers, hè? Ja, geef ik het je trouwens. Wat zie je in je krijg je dat gedronken, zo chef, hè? Lukt ik dat heel langs de Maar zo het gezondheid. Op het LVK. Zeg maar, ja, kunnen we ook niet. Ja, nummer 34 zal het de leuke Ik wil eren. Dat is wel een Oh, dat is zo veel. Heerlijk. Veers eten. Maar zo gaat mandarijn dadelijk. Ja, wacht, ik ben even beeldig bezig. Heerlijk, dan ben ik het gewend, hè? Ja. Leuk voor me werken. Jezus. Wie gezellig, hè? Kom mee, je mag dat eiken, Christy gaat mandarijn. Ah, heerlijk. Hoe beginnen het allemaal, hè? Gaat warme thee.